Ik zat ongeveer met 130 mensen of zo. En hoeveel mensen kunnen er normaal gesproken op zo'n boot? 40 max, denk ik. Er is gewoon voor vluchtelingen een amper veilige, normale manier om Europa binnen te reizen. Het lukt de Europese Unie al jarenlang niet om samen tot een verantwoordelijk plan te komen voor de opvang van mensen die vluchten. En met alle gevolgen van dien. Wat zijn eigenlijk de huidige Europese regels en waarom zijn er nog steeds zoveel onveilige situaties? In Onder de Loep zoek ik het uit. Veel vluchtelingen zijn de dupe van het migratiebeleid in de Europese Unie. Zo ook Abdullah, met wie ik hier in het theater in Utrecht heb afgesproken. Dag Abdullah. Hallo. Kan je eens uitleggen waarom we hier staan? Ik heb theateropleiding gedaan, niet heel lang geleden afgestudeerd. En 2 weken geleden was ik hier mijn Afrikaanse verhaal aan het vertellen. Want waar kom jij vandaan? Ik kom uit Sudan en 7 jaar geleden ben ik gevlucht. Kan je eens de situatie schetsen in Sudan? Wat is daar aan de hand? Mijn broer hij zit bij SPLM en ik ook. Dat is een politieke partij. Mensen die gewoon echt democratisch willen of iets tegen de overheid zeggen, die worden gewoon opgepakt, die worden vermoord, in de gevangenis gezet. Toen ik zag dat ze gewoon echt mensen hebben opgepakt die ik ook gewoon ken, toen dacht ik, hé, dat is gewoon een hele serieuze business. Dus ik heb de tas van mijn school gepakt de volgende dag en weggelopen. Heb ik niet eens tegen mijn familie gezegd dat ik ga. Ik ben in een kleine rubberbootje weg kunnen gaan vanaf Libië en ben ik in Italië beland. En hoe lang heb je op de boot gezeten? Iets van een dag of zo. Ik zat ongeveer met 130 mensen of zo. En hoeveel mensen kunnen er normaal gesproken op zo'n boot? 40 max, denk ik. Hoe was het voor jou om in Europa aan te komen? Krijg je hulp? Nee, eigenlijk niet. Ik zat gewoon in Italië en alle mensen zeggen gewoon, de eerste land waar jij zit, moet je gewoon daar asiel aanvragen en daar blijven zitten. De overheid gaat jou echt niet helpen, vooral is ook heel veel mensen die daar komen. Soms geven ze jou wel verblijfsvergunning en dan gooien ze jou op straat en dan moet je alles zelf vinden. Dag Meerte. Hallo. Jij bent beleidsadviseur. Kan jij eens even kort een beeld schetsen van de huidige EU-regels? Het belangrijkste daarvan is het vluchtelingenverdrag. En in dat verdrag is opgeschreven wie een vluchteling is en wat voor rechten die heeft. En een belangrijk onderdeel daarvan is dat die persoon niet mag worden teruggestuurd naar een onveilige situatie. Dan hebben we het Europees Verdrag voor de Rechten van de Mens. En daar is ook een verbod op het terugsturen van mensen naar een onveilige situatie. Maar ook bijvoorbeeld het recht op gezinsleven en toegang tot de rechter. Ja, want het klinkt wel alsof het goed geregeld is. Op papier wordt het heel goed geregeld. Op papier wordt het goed is het heel geregeld. goed geregeld. Maar de praktijk is natuurlijk wel vaak een hele andere. En daar zit gewoon het probleem. Regels in Europa zijn zo dat het land waar je eerst binnenkomt is in principe verantwoordelijk. Dus die moet jouw asielaanvraag beoordelen. En dan mogen andere landen, als dan iemand dan doorreist, mogen andere landen eventueel weer terugsturen naar dat eerste land. Als je dat allemaal aan die buitengrenzen doet, dan zijn die landen blijven nog steeds verantwoordelijk. Maar er is een nieuw beleid op handen. Het asiel- en migratiepact. En dat is een heel pakket aan maatregelen die dat asielstelsel, wat dus niet zo goed werkt in Europa, om dat te verbeteren. Maar in die nieuwe regels is geen nieuw systeem opgenomen om om asielzoekers eerlijk te verdelen. Dus het zijn nog steeds die landen Italië, aan de buitenkant, Griekenland. Italië, Griekenland, Spanje. Wat je gaat krijgen straks is dat er gewoon hele grote detentiecentra komen aan de buitenranden van Europa. Waar waarschijnlijk ook gezinnen met kinderen komen. En die mensen kunnen nergens heen. Dat is natuurlijk een situatie die moet je gewoon niet willen. Is ons asielbeleid eigenlijk echt wel zo aantrekkelijk? En hebben vluchtelingen überhaupt een keuze in waar ze naartoe gaan? Ik vraag het de mensen op straat. Ja, ik denk dat ze wel een richting weten waar ze heen willen, maar ik denk niet precies welk land. Ja, je hebt van die regels volgens mij dat als je ergens in een EU-land aankomt, dat je daar dan dient in principe te vragen om daar asiel aan te vragen. En binnen de Europese Unie zijn er ook regels over dat het volgens mij een beetje verduld moet worden, of ze zijn ermee bezig. Ik vind het wel belangrijk dat mensen ook een veilige omgeving hebben. Als ik zou besluiten om hier weg te gaan, dan hebben wij het hier prima. Dan zou ik niet gelijk naar een land 10.000 kilometer verder gaan zonder te weten of ik daar überhaupt een leven kan opbouwen.
Die hele route die je afgelegd hebt via Libië, uiteindelijk beland je dan via Italië in Europa. En wist je toen ook waar naartoe? Had je al een route in je hoofd? Ik wilde gewoon naar Engeland, omdat de taal is gewoon goed en daar word je ook beter geholpen. En Sudan was Engelse kolonie. Ik kon ook een ticket kopen om met de trein naar Londen te gaan. Ben ik in de trein binnengegaan en een paar minuten later is de conducteur naar mij gekomen en toen zegt ticket. Heb ik mijn kaartje laten zien en toen zegt oké, you have to go out in Roosendaal. Maar toen kwam je in Nederland? Ja, dan ben ik gewoon in Nederland. Oké, we hebben hier een kaart van Europa. Nou, die vluchtelingen die komen Europa binnen. Waar vandaan komen ze ongeveer? Wat zijn de routes? Wat we zien is dat er vanuit West-Afrika via Marokko richting Spanje en dan deze route, waar vaak over gesproken wordt over Libië en Tunesië naar Italië. En dan via de oostelijke kant, vanuit Egypte, vanuit Turkije richting de Egeïsche Zee, dus vaak met de boontjes naar de eilanden. Ja, en de laatste route die veel vluchtelingen noodgedwongen gebruiken is de route over land vanuit Turkije via de Balkanlanden. Maar wat zijn nou factoren die bepalen welke route mensen nemen? Nou, allereerst wordt dat bepaald waar mensen dus vandaan komen, wat hun land van herkomst is. Maar vooral wordt de keuze voor de route bepaald door de mensensmokkelaar. Want die heeft de contacten langs de route. En die kijken natuurlijk naar wat de mogelijkheden zijn om sowieso om Europa binnen te komen. Er is gewoon voor vluchtelingen amper veilige, normale manier om Europa binnen te reizen. En je ziet het, dus het gaat vaak over zee, dus dat is per boot. Nou, er worden niet altijd de beste boten gebruikt. Het zijn altijd wankele bootjes. En als je via land gaat, die grenzen worden bewaakt. Het zijn hekken, het zijn honden, bewapende grenswachten. Dus dat zijn hele gevaarlijke routes vaak. Zijn er afspraken die gemaakt worden tussen landen? Ja, je ziet steeds meer dat Europa ook afspraken maakt met andere landen buiten Europa over migratie. Migratiedeals. En dat kan heel positief zijn als het gaat over bijvoorbeeld geld investeren in het opbouwen van asielsystemen in dat land. Want dat zijn vaak toch landen buiten Europa die een niet goed werkend asielsysteem hebben. Alleen met wie maak je die afspraken? Nou ja, we zien toch dat dat ook dus met dictators gedaan wordt. Want dat is natuurlijk uiteindelijk wel belangrijk, dat ook de partner in die afspraken zich wel aan de regels houdt. Om het allemaal even in perspectief te zetten, een aantal cijfers op een rij. In 2023 werd ongeveer 70% van alle vluchtelingen opgevangen in de regio. 30% werd opgevangen in andere landen. 76% van de vluchtelingen wereldwijd wordt opgevangen in een land met een midden- of laag inkomen. Binnen Europa worden grenslidstaten zoals Griekenland en Italië het meest overbelast door de aantallen asielzoekers die daar bescherming vragen. En de meeste asielaanvragen worden gedaan in Duitsland, Frankrijk en Spanje. Waarom vind je het zo belangrijk dat mensen jouw verhaal horen? Ik zie het op straat en ik zie het in onze maatschappij dat we gewoon heel weinig weten over vluchtelingen. Ik ben ook gewoon een normale iemand die gewoon ook dromen heeft, die ook familie heeft. Alleen jij hoort alleen de extreme dingen van mij. Het beste voor iedereen is dat er inderdaad gewoon heel veel geld geïnvesteerd wordt in de plek waar de vluchtelingen gewoon zijn en waarschijnlijk ook blijven. En dat de situatie voor hen beter wordt. En als ze eenmaal binnen Europa veilig zijn aangekomen, dat we dan eerlijk die verantwoordelijkheid voor hen verdelen tussen alle Europese landen. Ja, het blijkt als EU ontzettend moeilijk om samen tot een menselijk en eerlijk vluchtelingenbeleid te komen. Ja, aan wie zijn daar meestal direct het slachtoffer van? De vluchtelingen.